RTV NOF. Zomerradio. Hoi Jelmer. Ja, goedemiddag. Goedemiddag. Hoe is het met jij? Ja, uitstekend. Met jou? Ja, ik Noah, wat beter. inmiddels ben wat rustiger steeds maar. Wat bekomen van een maand geleden? Zo. Zo. Wat weer dat leuk. Ja, ik vond die teaservideo echt meestelijk. Want in het begin zie je hem van, oké, ik ben echt een beetje Tom Cruise. Ik doe stoer. Strak bochtje. Maar op een gegeven En hij moment, lijkt er niet eens op. op een gegeven moment zie je die oogjes van links en rechts heen schieten van, oké, ik heb daar weiland en ik heb daar lucht. Nee, ik vind het wel. Ik heb echt gemaakt. Het was geen zeelucht waarschijnlijk, nee. Maar misschien is het nou wel goed te vertellen wat we dienen. Ja. Want Jelmer, du hast me u doorgegaan van... kom even Del, dan kunnen we even... Samen vliegen was het heel ja, abstract. model vliegt. Weer Ja. heel abstract inderdaad. Ja, en doe je in eerste zijde toe. En dat zit straks om kwartier draaien precies. Nou, dat is ongeveer Sharp. van no. Ja. Maar ik verzoek die om de radio net uit te zetten. Ja. Dat is natuurlijk handig. Op dit moment is het filmpje live gaan op Facebook. Waarin in 4,5 minuten zien wat we on het wan binnen. Want vertel maar wat er gebeurt. Ik heb je dus meegelogd om te gaan vliegen samen. Ja. En voor de mensen die me niet kennen is het wel eens wat verwarrend. Ik moet heel erg specifiek aangeven welke luchtvaarthobby ik bedrijf. Want ik doe ook modelvliegen. Dus Ja. op afstand bestuurbare vliegtuigen. En dat dacht was toch ik dus. natuurlijk, ja. Ja, juist. Maar ik vlieg dus ook met mandragende toestel. Dus een vliegtuig waar ik in kan zitten. Dat heet dus sportvliegen. En, Mandragende toestellen. Ja, De kennen pop precies. in. Ja, precies. Ik heb modelvliegtuig, als je daarop gaat zitten, dan, Nee, doet dan het blijft er meestal niks van krak. over. Meestal krak. Maar Ja. je hebt hele grote modellen trouwens. Maar meestal past het toch niet helemaal lekker. Nee. Maar ik vlieg dus ook met een vliegtuig waar ik in kan zitten, zeg ik altijd. En Ja. dat is het sportvliegen. Ja, maar er was het brevet halen in Duitsland. Ach, Ja. dat zit ik al in het filmpje. Ja. Maar een brevet ook in Nederland halen uiteindelijk. En Ja. er moest een heel brutte vleenoerenmeidje, neemt dat toch? Of nee? Ja, nou, de wedstrijd voor binnen 2 jaar eigenlijk 12 uur. En dat is redelijk mager. Maar dus meestal kan ik dat niet aandragen bij het thuisfront van dat ik moet mijn uren halen. Dus kom, laat ik weer eens heen vliegen. Maar natuurlijk, het is wel een vaardigheid die je moet onderhouden. Het moet wel veilig blijven. En oefening baart kunst. En, Ja. en het vergt ook onderhoud, die vaardigheid. Maar oké, want je zit bij een vliegclub daar dan, volgens mij. Ja, Ik heb de reportage nog niet gehoord, dus misschien verklap ik nou de helft. Maar Vliegclub Friesland, dat zit op vliegveld Drachten. Ja, maar is heel sorry, dat zit op vliegveld. Vliegclub Friesland, Ja? dat zit op vliegveld Drachten. Drachten, ja, oké. Ja, dankzij hun mocht ik uiteindelijk ook mee. En ik net alleen. Dat is echt wel weer grappig, want Willem Peterson, een van onze cameraman, die wie ik mij. En die mocht uiteindelijk net in één, maar die mocht zelfs in 2. Want die had die al wijs had er us nog een filmpje. Ja. Ja, dus het wie een hele beleving. Ik wil een van de televisie, doe rest die maar even. Heel goed. Ja, precies. Ik stel gewoon voor dat we... er gebeurt natuurlijk heel wat voor. Dat zit al hier in het filmmateriaal wat wij meenemen. Dit is het moment dat we eindelijk opstijgen moesten. Ja. Dat ging dus ongeveer zo. Een interview met Ben je er Jan. klaar voor? Kom maar op! Ik zal hem even melden officieel aan de havenmeester hier op het vliegveld. Drachten Radio, Papa Hotel, voor Mike 6. For Mike 6, go ahead. Papa Mike 6, Microlight, POB2, local VFR. Roger. Runway use is 26, right hand. Runway 26, Papa Mike 6. En dit wordt nu ook opgenomen voor de radio. Dus als je wat kwijt wil aan de familie thuis, dan moet je het nu zeggen. Ik ben blij dat ik geen weg ben, man. Ook dat is genoteerd. Ik bestuur het vliegtuig nu met mijn tenen. Om hem zeg maar mooi in de lengterichting van de startbaan te houden. We versnellen door naar zo'n beetje 40, 50 knopen zo'n beetje. En we laten hem zelf uitklimmen. Zodat we een veilige snelheid aanhouden. En dit is een beetje turbulent vanwege de bomen naast je. En we stijgen rustig uit. We draaien nu langs het noordwesten voorzichtig naar het noorden. Wat is jouw eerste aanraking met vliegen geweest? Want modelvliegtuig, oké. Ja, Maar daar moet je eerst toch ook een beetje... Daar moet je interesse voor hebben, Ja. uiteindelijk. Ja, dat van kinds af aan al. Ik heb toen ook wel eens modelvliegtuigen in elkaar gezet. En dat waren dan vrij vluchttoestellen die je dan in een bepaalde stand kon zetten en dan kon wegwerpen. Ja. En ook wel van papier en karton wel vliegtuigen geprobeerd te maken, boeken erbij. En ik denk dat heel veel mensen mij zouden klassificeren als toch wel wat nerderig joch die een tomeloze interesse en motivatie had om alles uit te zoeken wat maar werkt en een bepaalde functie heeft. Maar je En, houdt wel van nieuwe technieken, hè? dat jij ook. bent wel een man van... Ja, dat ook. Maar ik wil ook, en dat geldt voor alles en dat is soms wel wat vermoeiend, maar ik wil gewoon weten hoe dingen werken en dat is ontzettend leerzaam.
En uiteindelijk heb ik vanuit die onuitputtelijke nieuwsgierigheid vaardigheden gecreëerd. Waarmee ik dus nu een eigen bedrijf heb. En dan lijkt het toch maar weer heel klein, hè? Ja. Wat is de wereld dan weer klein. Maar wat vindt je vriendin hier nou van? Of een vrouw? Ja, Wat is het? Ja, officieel een vriendin, maar ik beschouw haar als vrouw. Ja. Oh. Wanneer gaat het gebeuren? Pas op wat je zegt, hè? Geen commentaar. Ik denk dat dit een van de bijzonderste plekken is waar je een interview hebt gehad, of niet? Ja, dit weet ik wel zeker. Oké, dus... Je ging naar Duitsland toe, je hebt daar je Vliegbuffet gehaald en dan mag je dan ook mee vliegen in Nederland. Nou ja, het is een beetje krom, maar ik mag officieel met dat buffet vliegen. Overal waar Europese landen dat toestemmen, of wel mee instemmen. En op een Duits geregistreerd toestel. Dus ik heb hier apart, want dit is een Nederlands geregistreerd toestel, hè, PH, Papa Hotel in de kenteken, verklikt dat een beetje. En daarvoor heb ik dus een apart brevet moeten halen. Dus eigenlijk, ik heb eigenlijk 2 brevetten. Trachter Radio, Papa Hotel, 4 Mike 6. 4 Max 6, go ahead. Papa Mike 6, Macrolite, POB2, returning from local VFR flight, overhead, the line at 1000 feet, inbound for landing. Runway still in use, 26 right hand. Runway 26 right hand, Papa Mike 6. Dat klinkt een beetje cryptisch, maar we hebben nou inderdaad bevestigd over en weer dat we weten welke startbaan in gebruik is, zodat niet de ene en de andere start en land tegen elkaar in met de wind mee en dat er allemaal andere chaos plaatsvindt. Dus, Hoe vaak heb je geland? 200, ik weet niet, 230 keer. Dus, En ze zijn allemaal goed gegaan, hè? ja, ik zit hier nog wel. Binnen, op het terras of op de zolderkamer. Zomerradio straalt uit je radio.